Dag dames en heren, welkom bij de nieuwe 30-daagse weersverwachting van Weerplaza. We hebben een hele wisselvallige maart tot nu toe te pakken. Terwijl het de afgelopen jaren in maart juist vaak zonnig en droog was, vaak al aangenaam warm met temperaturen van tussen de 15 en 20 graden. Maar daar is dit jaar eigenlijk geen sprake van. Frequent trekken er buien over het land, soms ook grotere gebieden met regen en net zoals afgelopen week zijn dat soms best al stevige buien. De zon wordt natuurlijk krachtiger, het aardoppervlak warmt al wat sneller op en dat fungeert als voeding voor die buien die zich steeds krachtiger kunnen ontwikkelen. Zeker wanneer de bovenlucht behoorlijk koud is. Nou, dat is al een paar keer gebeurd. Eerder deze week hadden we ook nog sneeuw in delen van het land, terwijl het vandaag lokaal 19 graden is geworden. Maar misschien dat die koude lucht op de lange termijn toch nog wel even terugkeert. Nou, voorlopig zitten we met een zachte zuidwestelijke stroming en dat zien we ook op deze kaart. Een groot lage drukgebied ligt ten westen van ons, een hoge drukgebied daarboven. Maar door invloed van die lage druk bij ons een zuidwestelijke stroming en met die stroming wordt dus hele zachte lucht naar onze omgeving geblazen. Het is echter wel wisselvallig met dat lage drukgebied voor de deur. En het levert dus hoge temperaturen op. Eigenlijk in een groot deel van West-Europa, van onze omgeving. Temperaturen volgende week ruim boven het langjarig gemiddelde. Het langjarig gemiddelde bedraagt overdag zo'n 11, 12 graden en in de nachten een graad of 4. Nou, het is niet uitgesloten dat we in de loop van volgende week misschien wel op een enkele dag weer tussen de 15 en 18 graden gaan uitkomen in onze omgeving. Daarbij dus wisselvalligheid, en dat zien we ook op de temperatuurpluim. Weinig verschil tussen dag en nacht, weinig dagelijkse gang. En dat betekent veel bewolking, geregeld dus buien. Maar hier met name, deze piek, daar zou het in het binnenland best wel eens ruim boven de 15 graden kunnen worden. Gaan we wat verder kijken, dan zien we echter al een daling in de pluim. En dat is richting de maandwisseling, moet dat gaan plaatsvinden. Overdag komen we dan nauwelijks nog aan 10 graden. En in de nachten zou zowaar zelfs de kans op een beetje vorst weer kunnen toenemen. Nou, dat alles zien we ook op de afwijking van de temperatuur richting de maandwisseling. Zo'n beetje de periode eind maart tot begin april. Dan zien we een hele grote uitzakking van koude lucht naar beneden komen vanuit het noorden van Europa. En die koude lucht die treft een groot deel van West-Europa, Zuidwest-Europa. Met her en der wat blauwe kleuren, heel overtuigend is het niet, maar de rode kleuren zijn duidelijk verdwenen. Die hele zachte temperaturen die gaan echt verdwijnen richting de maandwisseling. En we komen met name in onze regio toch iets onder normaal uit. Dat betekent temperaturen overdag soms misschien wel onder de 10 graden en in de nachten kan het dus van tijd tot tijd weer een paar graden gaan vriezen. Is niet uitzonderlijk voor deze tijd van het jaar, we hebben het de laatste jaren natuurlijk vaker gezien en vorig jaar viel in deze periode zelfs nog sneeuw in Nederland. Nou, of het zover komt, dat moeten we natuurlijk even afwachten. Ligt niet direct voor de hand. Maar dat het wisselvallig blijft is wel zeker. Dat zien we ook op deze kaart. Vanaf volgende week al, in heel groot deel rondom het lage drukgebied, neerslaggeveelheden duidelijk boven gemiddeld, met her en der echt flink wat neerslag. 10 tot 30 mm, maar lokaal ook gebieden met 30 tot 50 mm boven het langjarig gemiddelde. Nou, die neerslag valt veelal in de vorm van buien, maar het kan ook wel eens zijn, ook in Nederland, dat er af en toe een omvangrijk gebied met regen over onze omgeving trekt en dat er wel eens een totaal verregende en koude dag tussen zit. Ja, en dat zien we natuurlijk ook op de neerslagpluim. Even is het wat droger, begin van de nieuwe week, met name maandag en dinsdag, dan zal het op de meeste plaatsen toch droog zijn. Maar daarna zien we die neerslagkans echt duidelijk toenemen. En niet één of twee dagen, maar over een hele lange periode. En dat betekent dus echt veel neerslag. En maart zal dan ook in een behoorlijk natte maand gaan eindigen. Nu op dit moment is het op veel plaatsen al te nat. Het langjarig gemiddelde voor maart is zo'n 55 tot 60 mm. Maar in het zuiden van het land zitten we her en der al op zo'n 80 à 85 mm. En met deze verwachting volgende week zal dat regionaal echt wel meer dan 100 mm gaan worden. En dat betekent dat we eigenlijk voor het eerst sinds jaren niet met een grootschalig neerslagtekort meteen de lente ingaan. Voor de natuur is dat natuurlijk heel goed nieuws. Nou kijken we dan meteen ook even naar de eerste helft van april, zo'n beetje tot en met 10 april. Dan zien we dat het signaal voor lage druk in onze omgeving eigenlijk de boventoon blijft voeren.
De hoge druk boven het noorden van Europa, waardoor die noordelijke stroming op gang komt, verdwijnt een beetje. Maar je ziet ook dat de straalstroom, dus waar die lage drukgebieden zich begeven, boven onze omgeving blijft hangen. Het verplaatst niet echt naar het noorden, wat normaal wel gebeurt in richting die tijd van het jaar. En dat levert bij ons vaak warmer weer en ook droger weer op in de eerste helft van april. Dat moeten we dus nog maar zien gebeuren. Dat heeft ook zijn effect op de temperatuur. Er zijn wel wat signalen, in ieder geval op wat warmer weer, maar die zie je met name boven de kustgebieden en boven zee. En dat betekent dat het boven land toch vaak nog stevig kan afkoelen. Met name in de nacht en ochtend, tijdens brede opklaringen, zal ook dan geregeld vorst blijven voorkomen. Echt lenteweer hoeven we dus voorlopig niet te verwachten op een enkele verdwaalde dag na, net als vandaag. Hoge temperaturen houden zich voorlopig op boven het verre zuiden van Europa, boven Spanje, boven Portugal, het zuiden van Italië, en blijven daar voorlopig ook. Wanneer de lente dan echt losbarst in onze omgeving, dat is voorlopig niet te zeggen, maar de komende weken moeten we het echt doen met wisselvallig en later ook relatief koud weer voor de tijd van het jaar. Ik wens u een mooi weekend.